Koningsdag voor basisschoolleerlingen. Vandaag wordt voor de 14e keer Koningsdag gevierd in het Koninkrijk. En dat gebeurt onder meer met een hele dag vol spel en activiteiten. Dat wordt nu dus voor de 14e keer gevierd ter ere van koning Willem-Alexander. En op Curaçao doen bijna 11.000 kinderen van het funderend onderwijs daaraan mee. Aan deze grote oranje sportdag, waarbij ook een goed ontbijt wordt gegeven, omdat dat de kinderen de energie geeft die het nodig heeft om te leren, te sporten en te spelen. Dat is de achterliggende gedachte. Samen ontbijten, samen sporten en het thema dit jaar is iedereen plezier. Vanochtend vond bij Stichting Klein College aan de Bramendiweg een bijeenkomst plaats met onder meer de gouverneur Maurits de Kort, waar er toespraken en werd de opening van de Koningsspelen daadwerkelijk geopend. En de kinderen die hebben er heel veel pret in om natuurlijk in plaats van in de bankjes te zitten te sporten. En dat is